Goedemiddag, lieve mensen thuis en hier in de Rietzeel van Damwoord. Het is juist 8 februari 2026 en dit is voor de derde keer het Fries dicté van de gemeente Dantemerdeel, Achtkarspelen, Tietjerksterdeel en Noord-Friesland. De zeel zit vol. Aanzien komt er weer een prachtig Fries dicté, schreeuwen terug Hendrik Science. Maar je thuis kennen ik mij van. Dus ik zou zeggen, pak pen en papier, zet de earpols even op heel en luister vooral mij dicté. En beziek je mij te doen, want in het skoft komt de tekst terug beeld en dan kun je het zelf even naaien. En na de uitsturing komt de tekst ook nog op de site van RTV NOF. Vorig jaar weer er een prachtig dicté schreeuwen terug Arjen Dijkstra van Tresor. En toen had voor de tweede keer woon Volkje Koster van de Griffie van Achtkarspelen. Ze zit je weer in de ziel, dus het wordt heel spannend. Je vader staat de wisselbeker en de 3 medailles. Dus daar houden we het eigen op. In de ziel zitten Jood, deelnemers van de colleges, de bestuurders, raadsleden en ambtenaren van deze 4 gemeenten. Maar zoals ik zeg, het is vooral van hem thuis, van de meesten thuis om mij te doen. Maar voordat we beginnen, houden de 4 wethouders van deze gemeente, de wethouders Fries, die houden even wat te vertellen aan jou. Dat zullen we nou even naar zien. Nou goeie, mijn naam is Hanneke Jouta, ik ben wethouder in de gemeente Noord-Friesland en dit is mijn nieuwe collega. Ik ben Wiebe Strikda van de gemeente Dantemerdeel en wij zullen u hier op het Fries dicté. Daar ben je al. Welkom in Tietjerksterdeel, bij het Observeum in Burgum. Mijn gemeente dus. Ik ben Jan-Pieter van der Velde, wethouder in Tietjerksterdeel. En mijn naam is Tjibbe Brinkman, wethouder van Achtkarspelen. Ja, dat is genoeg. Nou, wie ben Jan-Pieter? Ga je hem al een beetje oefenen voor het Fries dicté voor 8 februari? Ja, wie hoeven net oefenen? Wie houdt wat in mij dien? Oh nee, hoe dat net? Nee, joh. Ik ben al treden met een verleden dier. Maar zie hoe mooie medaille ik had. Wist u net eens eerste? Ja, laat je maar. Ik zou nog maar even goed oefenen had ik hem weer, want Tjibbe, maar ik ken wel, hè? Zeker. Ja, jong. Zo. Zullen wij eens in de sterren zien hoe het met u komt? Ja, ik zit er net zo bot in, maar zullen we zien? Hé, maar de zien. Wat je daar? Maar Tjibbe, je vinden ze dus nooit. Kan ik mooi even stiekem oefenen? Ja, precies. En zij dachten dat ze net leren hoeven van de dicté. We zullen ze wel wat laten zien, als nee wethouders. Beste mensen, komende 8 februari is weer het Fries dicté. Zeg alle jaar. Van de gemeenten Noord-Friesland, Dantemerdeel, Achtkarspelen en Tietjerksterdeel. Live uitgestuurd vanuit mijn gemeentehuis in Damwoord op RTV NOF om 4 uur. En de beker is van mij. Ja, en waar eerder jood net, waar lijkt thuis zie ik op bed, wethouder van Achtkarspelen Tjibbe Brinkman. Dus dat is nog meer kans voor hem hier in de zeel. Dus ik zou zeggen, zet hem op. Maar wat is een dicté zonder jury? En nou ja, ze binnen er weer. Maar we gaan 1 naar jurylid en daar wil ik eerst even heen. Tessa Hellinga, goedemiddag. Leuk dat je erbij bent. En hoe hel is de gemiddelde leeftijd van de jury ook wat mooi omleeg. Dus daar ben we echt wel heel blij mee. 20 worden. Krijg 24 worden, als je hoort zijn. Wat beweegt hij om hier in de jury te zitten? Nou ja, ik ben squaljuf en ik vind het mooi om Fries te gaan. Ik ga zelfs 3 keer meedoen op het Fries dicté op Omroep Friesland. En Pieter Duuf is een oud squalmaster van mij en die hier me vregen. Nou, hartstikke mooi. We zijn heel wees met die. En nu had het over squallenmaster. Mijn squallenjuf Fries, dat weer Reenske Vogel uit Boetenpost. Reenske, we zijn heel blij dat je er weer bij bent. Zeg het nog een keer zitten? Nou, ik weet het net. Ik ben aardig op leeftijd, hè? Nou, dat vonden we het daar. Dat best zo jeugdig als dat eruit zocht. Ja, ik vind het heel leuk om te draaien. En ik ben heel blij dat ik tijd les heb, dus daarom zit ik hier nou. En daarom doe ik net mee. En uw voorzitter, Pieter Duif. Nou ja, we gaan de plaat voor, denk ik, of net?
Nou ja, zo, wie zit hier wat de Sjen hoe ze doen en waar het plat, maar die zitten hier voor mij. Die moeten leer er even op haar. En waarom is het zo wichtig dat we zo'n Fries DT hier houden in uw vier gemeenten? Nou ja, hier in uw gemeente, daar in de meerheid 4 wij Friestalig. En dat de gemeente Sjen leert dat de mensen die je werkje of die politiek verantwoordelijk binnen, dat die goed Fries kennen, dat is een pre. Ja, maar dat is een pre, want ik zei correct in het voorpraatje, je baan hing het er vanaf, hè, van de uitslag van DT, maar dat is vanzelf niet zo. We hebben wel een groep correctoren achter u zitten, die houden echt goed screend op zijn geefriesk. Ja, die correctoren, daar kennen we net zonder. Want ja, je hebt skreun, spreek ik hem even over, je hebt straks skreun. En dan verwacht je hem dat we die dictates heel het nice joggen. En dat kennen we met Australië net, dat sterker, zonder Australië kent al, maar zonder de correctoren kent net. Dat ik zo zeggen, ik ben zo blij dat die er binnen. Nou, dan ben ik echt blij mee. Jury, succes, zou ik zeggen. Ja, en wat is een dicté zonder schroer? Dus ik zou hem graag hier even bij me gaan willen. Hendrik Sayens. Nou, goeiemiddag Hendrik. Nou, bist ook geen vreemde van het Frieske dicté. Nou weet ik vaardig hier, zie je in uw correctorengroep. En dan bist echt bekend met het grote Frieske dicté. Kun je een beetje van die achtergrond vertellen? Nou ja, het Grut Fries dicté, daar wie ik de voorzitter van de jury, wat Pieter Jere docht. Maar ik werk op een Frieske academie en al goed 40 jaar. Mijn Frieske woordboeken en alles wat met de Frieske taal te maken had. Dus ook de website Friesker onder oren, dat is een van de dingen dat ik kon werken. En alle dagen ik kon gaan om een Nederlands-Fries woordboek te maken. En dan krijg je moeilijke Nederlandse woorden en dan zet die maar eens oer in het Friesk. Dus ja, dat is mijn werk zowat. En dat houden we nou in dicté, de moeilijke Nederlandse woorden haast toe oorzetten in het Friesk? In moeilijk Friesk. Ja. Ze laat je hier al hier een beetje nerveus van, neem ik wel. Het wordt wat regen. Dan haast een tekst kreun, wat weer die inspiratie voor het onderwerp. Nou, de voorzitter van de jury vreeg mij en die weet dat ik een bakkerszoon ben. Dus hij hield wat door bakkersvaktaal. En dan begin ik wat te zieken van wat voor woorden ken je dan niet zo'n dictéstapje. Maar al rille gauw ben ik van de bakkersvaktaal afgestapt en is het toch wat oors worden. Maar het had er wel wat mee te maken zien. Was het nog meer weten? Nou, ik denk dat het haast wel genoeg is. Ik denk dat we maar beginnen, Maarten. Ben je hem er al je klaar voor? En meestal thuis ben je hem er klaar voor? Dus heel ze, meer kleren als nou worden we net. Dus we beginnen maar gewoon. Nou, het dicté begint aan zijn sa. Hendrik die leest het in stukjes voor. Die leest eerst de hele zin. Hou we praat. Dus dan zoek ik nog even wachtje met scrollen. Luister je even goed. En dan staat er de zin in stukjes. En dan nog eens de hele zin. En zo wraksel je weer de hele tekst even terug. En tussen terug zullen we dus even ziek helden. Dus heel wij je dicté. Nou, dan scoort je even los. Dan kun je thuis even naar het huiskast staan. En dan praat ik even met de meesten hier in de zaal. En dan gaan we weer verder. Ik zou zeggen, Frieske mensen ben de kleer voor. Zeker. Dan gaan we los. Thuis ook, een soort succes. En hier in de zaal, zet hem op. Was de microfoon echt, hè? De meesten thuis zullen die microfoon ook wel op prijs stellen. Ja, maar dat is wel verstandig. Ja? De baas bleef over de microfoon. Ik pak hem wel. Ik lees eerst de tekst even helemaal voor. Dan kun je hem eerst even gewoon op je minwerkje letten. En dan daarna beginnen we met de zin. De titel daarboven is Een streksem miel. Eerste zin. In jeddertijden wie de herberg benaai het enigste plak om je boetende door een gastmiel voorzetten te litten. Potstro en soepenstip in hotelrestaurant De Treie Bezen maken plak van nasi speciaal van de Chinees of rauwe viskhapjes in een sushibar. 2.
Eten wat de kok skaft, wie pad van de opvierding. En op een nieuwsgierige bennenvraag wat eten wij joet, wie het antwoord opstoofde vensterbanken en brette hansfotjes. 3. De Frieske petielen en wat er in of opleidt, dat wasket de jongerij net meer. Kom in dus tijd het jongvolk net aan met groene of grauwe jetten, waardbensjes, rede krobben, of met gleune douwen of gleune janken. Dat is kost voor paken en beppen. 4. Joertedij regel je de band zelfs het menu. En de enigste betingst die ze stellen is dat er een van de 4 P's op het zinnen wordt. Sline van pizza, patat, pasta of pannenkoeken. Dat gaat er mij. 5. Stoofvlees, een gebradensje of carbonaatjes hebben concurrentie gekregen van tofu-wasten, zwierte rappelburgers en lupinebaltjes. Is het dat toch dat ware mielrenners en balenbidders net meer doorke bij langs gaan? 6. Er binnen ook mensen met een fijn veldje op het tongen, die het slij binnen naar kjellerragout en blaaddaai-pastijken. Nee, even opnieuw. Die het slij binnen naar kjellerragout in een blaaddaai-pastijken. Of kabeljauw met zeelje boter op een bedje van groene asperges. En wat het etensiedersboek nog meer opdist. Het vlees kan haar net fijn trederiger nagewijzen. Zo'n. Als men dan haast aan een halstaf vol zit, dan is het tijd om de laatste gaten te stopjen met nostalgische riezenbrei, puddingbrei, greveltjebrei of soepengrattenbrei. 8. En al is men na zo'n strekse miel op het laatst sasset als een tiek en kan men op een nale wil draaien, doch gilt hier ook het spreekwoord: beter de boek te basten als de brei bedoen. Dat wie hem. Nou, dan zetten we het aan met dicté. De titel: Een streksem miel. Een streksem miel. De eerste zin. In jedertijden wie de herberg benaai het enigste plak om je boetende door een gastmiel voorzetten te litten. Potstro en soepenstip in hotelrestaurant De Treije Bezen maken plak voor nasi speciaal van de Chinees of rauwe viskhapjes in een sushibar. In jedertijden. In jedertijden. Wie de herberg. Wie de herberg. Benaai het enigste plak. Benaai het enigste plak. Om je boetende door. Om je boetende door. Om je boetende door een gastmiel voorzetten te litten. Punt. Om je boetende door een gastmiel voorzetten te litten. Punt.
potstro en soepenstip. Potstro en soepenstip. Potstro en soepenstip in hotelrestaurant De Treije Bezen. In hotelrestaurant De Treije Bezen. In hotel De Treije Bezen makke plak. Makke plak. Voor nasi speciaal van de Chinees. Voor nasi speciaal van de Chinees. Of rauwe vishapjes in een sushibar. Punt. Of rauwe vishapjes in een sushibar. Punt. De hele zin nog een keer. In jeddertiden wie de herberg benaai het enigste plak om je boetende door een gastmeal voorzetten te litten. Punt. Potstro en soepenstip in hotelrestaurant De Treije Bezen. Makke plak voor nasi speciaal van de Chinees. Of rauwe vishapjes in een sushibar. Punt. Kennen we nou twee? Dan doe je dat. Ite wat de kok schaft, wie pad van de opvierding. En op een nieuwsgierige bennenvraag, wat eten wij joet, wie het antwoord, opstoofde vensterbanken en brette hansvoetsjes. Punt. Ite wat de kok schaft, ite wat de kok schaft, wie pad van de opvierding. Wie pad van de opvierding. Ite wat de kok schaft, wie pad van de opvierding. En op een nieuwsgierige bennenvraag. En op een nieuwsgierige bennenvraag. Op een nieuwsgierige bennenvraag, wat eten wij joet, wat eten wij joet, wie het antwoord, en daar maak je een dubbele punt achter. Opstoofde vensterbanken. Opstoofde vensterbanken. En brette hansvoetsjes. Punt. En brette
Hans voetjes. Punt. Helemaal zin of wat? Ite wat de kok schaft, wie het pad van de opvierding en op een nieuwsgierige bennenvraag wat ite wij joet, wie het antwoord, dubbele punt, opstoofde vensterbanken en brette Hans voetjes. Punt. De tredde gong, centrijen. De Frieske petielen. En wat erin of opleidt, dat wasket de jongerijn net meer. Punt. Kom in dus tijd het jongvolk net aan met groene of grauwe jetten, waardbjensjes, rede krobben, of met gleune douwen of gleune janken. Punt. Dat is kost voor paken en beppen. De Frieske petielen. De Frieske petielen. En wat erin of opleidt, en wat er in of opleidt, dat wasket de jongerijn net meer. Punt. Dat wasket de jongerijn net meer. Punt. Dat wasket de jongerijn net meer. Punt. Kom in dus tijd het jongvolk. Kom in dus tijd het jongvolk net aan met groene of grauwe jetten. Net aan met groene of grauwe jetten, Kom in dus tijd het jongvolk net aan met groene of grauwe jetten. Waardbjensjes, rede krobben, waardbjensjes, rede krobben, of met gleune douwen of gleune janken. Punt. Of met gleune douwen, of gleune janken. Punt. Of met gleune douwen of gleune janken. Punt. Dat is kost. Dat is kost voor paken en beppen. Punt. De Frieske petielen en wat erin of opleidt, dat wasket de jongerijn net meer. Punt. Kom in dus tijd het jongvolk net aan met groene of grauwe jetten, waardbjensjes, rede krobben, of met gleune douwen of gleune janken. Punt. Dat is kost voor paken en beppen. We krijgen haast toch snert van groene jetten, hoop ik. De jonge meisken, ik. We gaan verder met fjouwer. Joet de dag regel je de band zelfs het menu
En de enigste betingst die ze stellen, komma, is dat er een van de fjouwer pees optjenen wordt. Punt. Sline van pizza, patat, pasta of pannenkoeken, dat gaat ermee. Joetedij regel je de baan, zelfs het menu. Joetedij regel je de baan, zelfs het menu. Joetedij regel je de baan, zelfs het menu. En de enigste betingst die ze stellen, komma. En de enigste betingst. De enigste betingst die ze stellen, komma, is dat er een van de fjouwer pees optjenen wordt. Punt. Is dat er een van de fjouwer pees optjenen wordt. Punt. Sline van pizza, komma, patat, komma, pasta of pannenkoeken, komma. Sline van pizza. Sline van pizza, komma, patat, komma, pasta of pannenkoeken, komma, dat gaat ermee. Punt. Ja, nog een keer helemaal. Joetedij regel je de baan zelfs het menu. En de enigste betingst die ze stellen, komma, is dat er een van de fjouwer pees optjenen wordt. Punt. Sline van pizza, patat, pasta of pannenkoeken, dat gaat ermee. Punt. Ja, ik neem de microfoon even horen, want we gaan heel even schoft om even ziek te helpen. Zeggen we dan, Hendrik, vies het net slim dat ik het even van die oor neem. Dan haast wel even pauze. We rennen even de zeil in. We zitten vanzelfs in een prachtige, smoeke gemeente, Rietzeel van de gemeente Dantemendeel in Damwoudt. En hier zit wethouder Wiebe Strikbera. Dit is jouw Rietzeel, zeg maar. Nou vraag ik me, wat doe je nou liever? Dit dicté of een sfeer-raadsvergadering in deze cel? Dat is een lastige vraag. Een sfeer-raadsvergadering, Jerk dan ik. Maar eigenlijk doe ik dat wel de allerlaatste. Want dat we sfeer dingen hakken, dan komen we ergens. En jij kom ik trouwens ook wel ergens, maar dat is mijn werk. Je bent wel heel hoopvol van hem, kijk wel, maar dat wil je in het film kijken wel even te zien. Dus dat is wel prachtig. Nou ja, dit is vanzelfs een hele orenzetting dan dat je hem bent binnen. Wat vind je er zelf van dat we nou het Frieske dicté in jouw gemeente houden? Ja, dat is natuurlijk heel leuk. Ja, ik ben in juni begonnen. En toen zijn ze dat ik het Frieske moet doen. En ik ben hier nog net helemaal op de hichte dat het Frieske dicté ik zo'n doen. Maar dit is natuurlijk machtig mooi om Zuid-Fries onder de aandacht te brengen. Dus heel leuk. Nou, prachtig. We rennen even terug, want daar staat de wisselbeker. En ja, daar staan inscripties op van de winnaar van 2023 en 2024. Nee, 24 en 24. Ja, ik ren even wat achter. En beide keren staat Volkje Kosten erop. En Volkje zit hier van een griffie van een gemeente Acht-Karspelen. Nou zeggen we in het filmpje, Volkje, dat wethouder Tjibbe Brinkman van Acht-Karspelen die zei, en de beker is van mij. En nou eerder zie ik
Wist u daar meer van? Ja, ik ga in de kantine even wat terug gehaktbaltje gooit. Ja, nou ja, dat denken we dus net. Maar Bad voor mij. ja, dat Robert mij, ja, dat zou heel goed kennen. Volkje, is de druk nou voor die heel heeg? Dan denk je van, ik moet het er een keer weer winnen? Of denk je van, nou ja, dit hak in de boeze? Nee, dat denk ik zeker niet. Maar ik doe mijn best en ik denk wel dat kans meidje, maar ik garandeer niks. Doe ik een vakken, maar ik wel aardig heeg. Nou ja, dan rennen we daar nog gauw even heen, hè, want die schrikt er wel van. Nou had ze, wethouder Doeke Fokkema, die van de gemeente Tietz-Hexerdeel, die had ze heel heeg. Hoe ga je om met die druk? Ja, dat is wel heel bijzonder dat Volkje dat zei, want het is de allereerste keer dat ik mijn dicté mij doe. Dus ik weet net hoe ze erbij komt. Maar ik denk dat grote kans is dat zij van de tweede keer dit wint. En bij de meeste wikselbekers is het zo dat je 3 keer winnen, dan moet je hem horen. Oh, is dat het? Ja. Nou bepaalt de organisatie dat. Dus daar zullen we het nog even horen, hè? Maar dat is ook in. Succes. Ik ren nog even terug. Ik zag hier Alena, doelwerkers bij de gemeente Noord-Friesland. Cursus Fries kan horen. Wat vind je ervan, Nota? Nou, het valt me nog niet aan. Ja, ik ga even oefenen, maar de dictées van Feline hier en die daarvoor. Nou, toen was ik al een beetje zenuwachtig, maar nou, we zullen zien hoe we doen. Nou, ik ben heel benieuwd. Nou, ik denk, we gaan gauw terug. Meestal dus hij hem de hakbaltjes omdraait en de eerpels hem op zijn zetten en een beetje wetten erbij misschien nog, want we gaan nou terug naar je tweede part van uw Friese dicté. Dus ik jou het laatste part, hè? Dus zet hem op en ik jou hem weer terug aan Hendrik. Succes, Hendrik. Nou, we gaan verder met uw strekse meal. We zijn aan de 5e gong. Zin 5. Stoofvlees, een gebradentje of carbonaatjes, hebben concurrentie krijgen van tofu of tofu-wasten. Klam maakt het niks zo, je schreeuwt gelijk. Zwierte aardappelburgers en lupinebaltjes, punt. Is het dat toch dat ware mielrenners en ballenbidders net meer dwarken bij langs gaan? Stoofvlees, een gebradentje of carbonaatjes. Stoofvlees, een gebradentje of carbonaatjes. Stoofvlees, een gebradentje of carbonaatjes, hebben concurrentie krijgen. Hebben concurrentie krijgen. Hebben concurrentie krijgen van tofu-wasten, zwierte aardappelburgers en lupinebaltjes, punt. Van tofu-wasten, zwierte aardappelburgers en lupinebaltjes. Zwierte aardappelburgers en lupinebaltjes. Punt. Is het dat toch? Is het daar toch? Is het dat toch dat ware mielrenners en ballenbidders, dat waren mielrenners en ballenbidders, dat waren mielrenners en ballenbidders net meer
dwarke balans gene? Vraagteken. Is het dat toch dat waren mielrenners en balenbidders net meer dwarke balans gene? De zin nog een keer, Heldal. Stoofvlees, een gebradentje of carbonaatjes hebben concurrentie krijgen van tofu of tofuwassen, zwierte aardappelburgers en lupinebaltjes. Is het dat toch dat waren mielrenners en balenbidders net meer dwarke balans gene? Vraagteken. Sais. Er binnen ek mensen met een fijn veldje op het tongen, die het slij binnen naar kjelle ragout in een blaaddaai pastijken, of kabeljauw met zeeljeboeter, op een bedje van groene asperges, en wat het Etensiedersboek nog meer opdist. Het vlees kan haar net fientriederiger nagewezen. Punt. Der binnen ek mensen. Der binnen ek mensen. Der binnen ek mensen met een fijn veldje op het tongen. Met een fijn veldje op het tongen. Met een fijn veldje op het tongen. Die het slij binnen naar kjelle ragout in een blaaddaai pastijke. Die het slij binnen. Die het slij binnen naar kjelle ragout in een blaaddaai pastijke. Kjelle ragout in een blaaddaai pastijke. Of kabeljauw met zeeljeboeter. Nee. We laten hem even wat langer koken. Even. Of kabeljauw met zeeljeboeter. Op een bedje van groene asperges. Op een bedje van groene asperges. Op een bedje van groene asperges. En wat het Etensiedersboek en wat het Etensiedersboek en wat het Etensiedersboek nog meer opdist. Punt. Nog meer opdist. Punt. Het vlees kan harren. Oh, even wachtje. Nog even troslokken. Het vlees kan harren net. Het vlees kan harren net. En dan komt er. Fientriederiger nagewezen. Fientriederiger nagewezen. Punt. Het vlees kan haar net fientriederiger nagewezen. Punt.
De hele zin nog een keer. Er binnen ook mensen met een fijn veldje op het tongen, die het slij binnen naar kjelle ragout in een blad die pastijken, of kabeljauw met zeeljeboeter op een bedje van groene asperges, en wat het etensiedersboek nog meer opdist. Punt. Het vlees kan haar net fijntriederiger nog wezen. Punt. We zijn daar aan het nijgezetje. Zo'n. Als men dan haast ohne halsta vol zit, dan is het tijd om de laatste gaten te stapjen met nostalgische riezenbrei, puddingbrei, greveltjebrei of soepengrattenbrei. Punt. Als men dan haast ohne halsta vol zit, als men dan haast ohne halsta vol zit, als men dan haast ohne halsta vol zit, dan is het tijd om de laatste gaten te stapjen, om de laatste gaten te stapjen met nostalgische riezenbrei, riezenbrei, puddingbrei, greveltjebrei of soepengrattenbrei. Punt. Soepengrattenbrei. Punt. Nog een keer Helndal. Als men dan haast ohne halsta vol zit, dan is het tijd om de laatste gaten te stapjen met nostalgische riezenbrei, puddingbrei, greveltjebrei of soepengrattenbrei. Punt. En de achtste laatste zin. En al is men na zo'n strekse miel op het laatst, zo zet als een tiek, en kan men op een nale wil draaien, doch jilt hier ek het spreekwoord, beter de boek te basten als de brei bedoen. En al is men na zo'n strekse miel, en al is men naai san streksem miel op het lijst, zo zet als een tiek op het lijst, zo zet als een tiek op het lijst, zo zet als een tiek, en kimmen op een nale wil draaien, en kimmen
op een nale. En kimmen op een nale wil draaien, komma. Op een nale wil draaien, komma. Dochs jild hier ek het spreekwoord dubbele punt. Dochs jild hier ek het spreekwoord dubbele punt. Het spreekwoord dubbele punt. Beter de boek te basten. Beter de boek te basten. Beter de boek te basten. Als de brei bedoen. Uitroepteken. Als de brei bedoen. Uitroepteken. Zin nog een keer hielendal. En al is men nice een strekse miel op het lijst, zo zet als een tiek en kimmen op een nale wil draaien, komma, toch jild hier ek het spreekwoord dubbele punt, beter de boek te basten als de brei bedoen. Uitroepteken. Ja. Ik denk dat ik zei op een nale. De jury had het extra jet, ja. Op een nale, ja. Nog een keer helemaal. Ja. Ken dat om het tijd? Ja, ik lees hem nog één keer helemaal, dan kun je hem nog even de tekst nemen. Misschien wordt je vergeten hier of daar. Een streksem miel. In jedertijden wie de herberg benaai het enigste plak om je boetende door een gastmiel voorzetten te litten. Postro en soepenstip in hotelrestaurant te treien bezen, maken plak voor nasi speciaal van de Chinees of rauwe vischapjes in een sushibar. 2. Eten wat de kok schaft, wie pad van de opvierding, en op een nieuwsgierige bennenvraag wat eten wij joet, wie het antwoord, opstoofde vensterbanken en brette hansfotjes. 3. De Frieske petielen en wat er in of opleidt, dat wasket de jongerij net meer. Kom in dus tijd het jongvolk net aan met groene of grauwe jetten, waardbensjes, rede krobben of met gleune douwen of gleune janken. Dat is kost van paken en beppen. Joet de dag regel je de band zelfs het menu. En de enigste betingst die ze stellen, is dat er een van de fjouwer pees op het wordt. Sline van pizza, patat, pasta of pannenkoeken, dat gaat er mee. Stoofvlees, een gebradensje of carbonaatjes hebben concurrentie krijgen van tofu-wasten, zwierte rappelburgers en lupinebaltjes. Is het dertig dat ware mielrenners en balenbidders net meer dwarken bij langs gaan? Er binnen ook mensen met een fijn veldje op het tongen, die slij binnen naar kjelle ragout in een blijddijpastijken of kabeljauw met celieboeter op een bedje van groene asperges en wat het etensiedersboek nog meer opdist. Het vlees kan haar net fijntrediger nagewezen. Als men dan nog haast aan de halstaf vol zit, dan is het tijd om de laatste gaten te stopjen. Met nostalgische riezenbrei, puddingbrei, greveltjebrei of soepengrattenbrei. En al is men na zo'n strekse miel op het lijst zo zet als een tiek, en kimmen op een nale wil draaien, doch jild hier het spreekwoord,
beter de boek te basten als de brei bedoen. Wol bekomt. Het zit erop, meisken. Ik denk even een applaus voor Hendrik. Fantastisch. Ik ben wel blij dat we hier aan wat snet krijgen. We wat, hoe heet dat? Rapig? Is dat een goed Fries woord? Het is wat rappig. Ja, oh ja. Klopt het wel, hè? Je mag nog wel even zitten blijven. Hij hem erom tocht om je namen erop te zetten. Want dat is wel heel wichtig vanzelf. Dan komen de meesten in je dicté opheljen. Dus lees het maar even op tafel. Van de meesten thuis. Ik hoop dat je hem goed meedien hebt. Aanstaan komt de tekst in beeld en wel een paar keer. Dus net dat je denkt, oh dat geeft me vissen te hut. Ik had het net bijhouden. Het komt wel een keer of jou voorbij, dacht ik. Ik zal even naar de regie. Ja, een keer of jou. Maar daarna ging net voort. Want dan houden we muziek van uw vrouwtjongen. En we praten nog even met hem. Marcel Smit, bist er Marcel? Ja, ik ben er. Ja, heerlijk. Nou, dat bent eigenlijk haast al, dat best eigenlijk een verste gast van Uws Fries dicté. Maar door jongst en door spelers is echt wel een protein in het Fries. Ja, maar ik heb wat minder ingewikkeld dan zo'n dicté. Daar was er net rappig van die muziek. Nee, en we missen er een keerzangjes in, dat het is meisjongen en dat mist dan wel in zo'n stukje. Maar voor de rest is het haast gelijk. Voor de rest is het haast wel gelijk. Hey, Marcel, doe pakst aanstaan die gitaar en doe spelers aanstaan. En wanneer de meesten hier dus net wat achter de keer zijn haar. Ja. En voor de meesten thuis, we zullen aanstaan eerst dus even naar de tekst. Dus ik zou zeggen, geen gauw even wat doen of zullen het dicté even naar. En het wordt het een minuutje of 10 en dan ben je alweer waarom. En dan, zo Marcel, speel je. Ontaarsen.
doen, als wie ik neer zo vier kan. Ik doe echt je nummer van Jan Smit. Je krijgt in dan bootkamer 2. Leuke vrouwje naar mij daar. En in mijn raag voornamelijk heel zacht al wat een tit. Maar wat doe ik graag? Maar toen kwam er nog een vraag. Was toen eerst wat van uw jongen van Jan Smit. Dus ik zei, als de nacht verdwijnt en de zon weer schijnt, als ik jou zo zie, klinkt een symfonie. En je weet hoeveel ik van je hou. Heel mijn hart staat open voor jou. Dat is speciaal even voor de Alexander. Die vrouwje wie het... Hoeveel hak nou? Nog 12 versjes ook. Sperenburg. Die vrouwje hier ik vaak succes. Achterover een duurles. Ze namen alles wat ik hier. Ik wist net meer waarvoor ik stier. Maar ik stier alleen. Keer op keer en alleen steen. Dat wil ik nog net meer. Oh, Berenburg. Luw me trouw naar een slot van die. Je dik aan. Het begon betiert mijn zwarte geld. Die dacht alleen gewoon haarzelf. Geet je haar gedekt bezocht. Hierna hier keer al aan nog. Al die voel me vast te druk. Eén ding wie wist. Ik voel geen levensluk. Oh, Berenburg. Luw me trouw naar een slot van die. Je dik aan. Mijn Duitsen kreeg een man erbij. En dat is zelfs de meid voor mij. Nienke hier neemt mijn muziek. Sjoukje mist de romantiek. Wie ik de deksel, wie doet die pot? Eén ding wie wist, ze maken me kapot. Oh, Berenburg, duur me trouw naar een slot van die. Je dik aan. In het redenjacht had ik leven gekocht, maar dat is alles mij. Ik reis dat ding nog op Tinder, kan ik lutsketje. Een van de app, ja, dat is de min. Tijd die op mijn centinuut. Eén ding wie wist, voor mij niet warm toe. Oh, Berenburg, duur me trouw naar een slot van die. Je dik aan. Maar die vrouwje lieten mijn bosje, dat ik er eigenlijk best zonder ken. Ik fluitje nou de hele dag, dus ik daar maar een slotje vrij. Want ik stie alleen, keer op keer en alleen stingen, dat wil ik nog net meer. Oh, Berenburg, duur me trouw naar een slot van die, je dik aan. Oh, Berenburg, duur me trouw naar een slot van die, je dik aan. Oh, mooie flessen, trouw mij mee. Pas bij de glaasbak, ski ik van die. Nou, hier op fysiek. Wat hebben we het liefst? Een serieus nummer of een gospeltje misschien? Gospeltje, bij de God, dat is heel mooi, hè? Mijn gospel, dan is het... en op een tafel staan, op een stoel staan, dat is mooi. We zijn nu in de rietcel, dus het stevig mooi beladen, maar het kind. Ja. Oké, en dat laatste versje, dat gaat door een hondje. En ben er ook mensen met hondjes in de cel? Ja, ja, het kan gevoelig lezen. Ja, nou, of de vingers even neer. Ja. Het duurt ongeveer 3 minuten, dus je stond enthousiasme van de mensen om die heen die is, oké?
Nou, het gaat door een hondje dat heet Minne. En Minne raadt het net. Minne, zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de grond. O Heere, jouw plaat. Jo, en dan nooit zijn hondjes zo. Oh, zus Minne. O Heere, dit is Minne. U's lietse hondje. U's lietse hondje. U's Minne hond. Ja, o Heere, dit is Minne. U's lietse hondje. Dit ik van mannen. Zijn maar daarvoor. Die had het je boer bijstaan. U's hondje Minne. U's hondje Minne. U's Minne hond. Ja, die had het je boer bijstaan. U's hondje Minne. Maar om jouw tjerke had er nog meer, joh. Minne. Ja, zo dan hebben we hetzelfde waar, hè? Zo, met zo'n festje is de bedoeling helemaal mijn gospel dat je meis, jongen. Herinner het tjerke hier ook liggen dan te medel? Ja, nou, zo, dit is de reden. Minne, Minne, zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de roem. O Heer, in jouw plaat. Jo, en dan nooit zijn hondjes, jongen. Oh, als is meer. No panter naar zijn jochje, dat is uw Minne, dat is uw Minne. Uw Minne hond, ja, no panter naar zijn jochje, dat is uw Minne. Oh, de Heere, die had er nog dorst. Minne, Minne, zien bonken lees ik nog, maar krijgt onder de grond. O Heere, jouw plaag. Jo, en dan nooit zijn hondjes, joh. Oh, als is meer. Je klappen heel los als een Amerikaans tjerkje. Dat heb ik in de gaten, hè. Maar dat maakt het verder niks, hè. Ik sliep nachts aardig buiten. Terug hondje Minne. Terug hondje Minne. Jo, Minne hond. Ja, ik sliep nachts aardig buiten. Terug hondje Minne. En dat ik weet dat jou ik plak ha. Waar een strieën Minne. Zusjes jong mij, ze pakt de microfoon al. Hey, Minne. ik dacht het net. Oké. Dank u wel, hè. Meester Marcel Smit. Fantastisch. Ik hoop dat je me thuis ook leuk vonden dat je mij ziet te klappen en te swingen. De jury is weer in de kamer in de Rietzaal. Dus ik denk, we gaan gewoon terug, heel gauw. Dus ik zou graag de juryvoorzitter Pieter Duif hier naast me hebben. Nou werd het heel stil in de zaal hier. Oh, spannend. Je had het zwet ophalen. Ik jou de microfoon hoor. Nou, ben je toch even stil. Het zwet ophalen dat valt dankzij de correctoren, want die gaan werken als ezels. IMEC trouwens. We gaan alles nice jongen, alles secuur nice jongen. We gaan een aantal hebben 2 keer nice jongen. We gaan zelfs in een 3 keer nice jongen. Omdat het soms de uitslag vrij dichtbij was hier. En ja, je wil geen nijpraat had, dus dan mag je een keer vaker. Je wil weten zelfs. Waarom dat Joert nog weten? Volkje zit er wel wat onrustig op een stoel. Maar als ik die weer eens een keer bij de fietsmaker tref, dan gaan we geen praatjes hebben. Dus ik ken het rietje op bidel. Ik begin bij nummer 3. En nummer 3, die hier 16 flaters. Nou weten de nummers 2 en 1 dat ze minder hier. Dat is dan wel mooi om te weten. En nummer 3, mijn 16 flaters, dat is Femke Meindersma. We hebben
Oost nog nijsjoen, oost goed leesbaar, oost netjes. En we hadden 3 keer die. Ja, want we woonden geen flaters, meisje. Ja, precies. Alsjeblieft. Die lokwezen met treddenplak en takken me hier op naar het tweede. Oh, nou, dan wordt het. Oh, precies. Maar nu wordt het dus het eerste plak. Hoor ik je, oké. Nu draai ik mijn briefje weer om, want ik denk, ze moet ik net spieken. Dan de tweede, en de tweede, ja, daar kan ik heel flaters in zitten. Die hier Alwen Heel. En Alwen Heel, en dat is Maaike Prins. Ik hing hem om. Mij de Friese vlaggen en Tiger Lokwenske, nummer 2, hoor hier. Ja, ik kan het nog in zijn eerste, maar je mag takken hier maar even strijden om het eerste plak. Oké. En over het spannend zelfs, want ja, dan zit je er in tussen en die denkt, misschien ben ik wel eerste. Oh, dan has de beker. Zelden mij de meeste flaters, die hier 8 flaters. Minder dan 8 konden we er net uithellen. Meer trouwens ik net. En ja, waar is dat nou? Nou wordt het spannend. Volkje die zei al, ja, ik denk dat er een kanshouder in de zeel zit. Een wethouder. Maar het is Volkje zelfs. Dit zie ik gemeen, hè? Ze maakt even het ding om, hè? Ze krijgt het eerste ding om. Want dan kerst er net zonder het ding uit. Alsjeblieft. Jong, maar mij op bed. En de wikselbeker. Ja, er is een wethouder die zei, no matter mij niet hoes, maar Witske zei, de organisatie gaat erover. Tiger Lokweeske volkje en takken me hier. Ja, ik weet niet hoe vaak al je mij doet, maar ja. Oké. Nood de jury het wut had, je krijgt net waarom nog. Nood de jury het wut had, wil toch de jury nog wat zeggen. Je hebt een prachtig gedicht, een prachtig dicté, had je hem schreun. Met alle machtige lekker eten erin. De wie ik genoeg trouwens, eten in dat dicté. Ken ik hoors. Maar ja, wat is nou grappig. Ik wil nog wat zeggen. Ja, wat maak ik nou met dit poetsje? Waarom rent er je mij een poetsje om? Je rent je mij een poetsje om, want er zit wat in. En ik had het even gecheckt. Ik schaal zelfs terug een dag in de Zuidwesthoek om in de onderwijs. En ik ga daar vragen, weet je wat, je wist het al even zelfs, reden krobben binnen. Ja, dan denken ze, ja, die man die komt er uit de Wadden, ja, die bent toch een beetje gek. Ze wisten het net, maar je wisten al je wat reden krobben binnen. Die bouwen we hier even zelfs. Nou, ik ga ze zelfs in de tuin en hier zit reden krobben in. En ik ken Hendrik nog 45 hier. En ik wil Hendrik, die zo'n prachtig dicté schreeuwen had, wat eten mij aan uit de Wadden. Van eigen groen uit dan wat. Rerenkrom. Nou weet ik nog net wat er in poetsje zit vanzelf. Ja, rerenkrom, ja. Ja, nou ja. Meestal, Sabel, ja, aan het eindkamp van het Fries dicté 2026 van de gemeente Noord-Friesland, Dansmedeel, Achtersplan en Tietjerkse deel. Hij met niet zien hoor, hier in de zeel. Dus dan doen we dan eigenlijk, oh, je bent er eerder krop, daar ben je. Dat ben gewoon bjentjes. Ben je een gewone bjentjes, ben eerder krobben. Het ben eerder krop. Laat me maar presenteren, dat is het allerbeste, denk ik. Het kind niet bjentjes, zei er, maar dan oors. Beste mensen,
Ik wil je dank zeggen hier in de zaal voor de deelname, maar ik net te veerten. Een groep, de ben op Pennehoers. We hier een grote groep van correctoren. Daar wil ik graag, die ga je hem dicteren naar Sjoen. En mij aan het hoofd, Renny de Vries van de gemeente Kaarspoel, Griffie. Daar wil ik graag even een applaus voor. En dan ik vanzelf, uw jury, Tirsa Hellinga, Reenske Vogel en uw voorzitter Pieter Duif. Waar aardig nog een presentie voor deze en gene. Ik wil ook dankzij aan mijn collega's Ingrid en Tineke en Renny voor het organiseren van dit prachtige dicté. En ik zou zeggen, Jim en de mensen thuis, tot de oren hier. Dank u wel voor het zien.